Wij zullen het spul uitpakken en installeren en dan gaan we aan een versje sjouwen. Nou, alles stiet er klaar voor. Ik zit hier maar eens even. Daar hebben ze daar. Dan ga ik de handen even vrij te spelen. Dus wat zeg? Ja, goedemorgen Jacob. Jacob is wel even. Nou, maar even zien man, hoe mooi dat ze erbij zitten. Ik zal het je even zien laten. Het publiek gaat weg. Ja, Aafke Veenstra, Jacob Pieter Veenstra, die zit er helemaal klaar voor. En achter mij staan ze klaar. Tjits en Sierk. En die zullen van haar jongen. Tjits en Sierk. Rap grut. Wij staan in de witte, zo lief, zo liet zat